Welcome, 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 dames en heren. Het is de Lezing for the month of Augustus. So, this month of Augustus for Leo's, de twee eerste week is je verjaardag, dus gefeliciteerd Leo's. Um, and this month van Augustus is good omdat het is een maand van ontwikkeling, okay? Jullie Leo's gaat jezelf ontwikkeld en dat is best wel goed. As we bekijken de energies, we see that sommige van jullie Leo's recognize that a Ramman is a clown. Okay? You have no inzicht en zie door de veil of illusion with a situation surrounding a Ramman. Krijg inzicht en informatie over a Ramman. See that a Ramman is niet echt kosher. As we gaan even further in your money house, sommige van jullie Leo's krijgen some sort of geld. Jullie Leo zakenman dat was wacht op some sort of geld. De geld komt binnen. Dus je kan een zakenman zijn of je bent gewoon een Leoman dat was op wacht op some geld. De geld komt binnen. Some sort of a news, positive energies as your work samen internet, as you work service via the internet, you have a web shop or that sort of a thing. Positive energy. Je gaat beginnen geld te verdienen. Mensen now recognize that a man is a romance scammer. Dus jullie Leo's gaat nou achterkomen dat een man of iemand dat je have some sort of a connection met is een romance scammer. Okay? Deze man komt in je leven om gewoon om te zien wat kan hij uit jou even krijgen. Okay? Dus deze man is iemand dat op van één plaats naar een ander, omdat deze man is op zoek naar iemand dat is financial stabiel. Emotionally, a tower moment, okay? And there is some sort of an emotional situatie that is on the hand. There is an ontplofte moment in je leven. Leo's in de maand van Augustus. Het is een situatie tussen jullie Leo's en een vriend of een kennis. Een abrupt eind, okay? Tussen u en een kennis of iemand dat je werkt met. Jullie Leo's worden opnieuw opgevraagd. Omdat er is some sort of a vraag. Mensen is nou van op het ogen en recognize dat iets klopt niet. Dus jullie Leo's dat at some sort of a papier or document getekend onder valse benodigdheid en hebben geld genomen. Je wordt opnieuw opgevraagd in de tweede week om bij de rechter of zo te komen. Dat je wordt gevraagd over bepaalde dingen. Omdat mensen recognize dat jij had in de eerste plaats de waarheid niet gesproken. Ja, dus problemen. Ik zie dat sommige van jullie Leo's zeer emotional. Omdat sommige van jullie Leo's is nou achter aan het kapot. Mensen nou recognize dat jullie Leo spreekt de waarheid niet. Oké, de rechter gaat keihard op aan een persoon dat heeft gelogen en neem iets wat was niet van ze, oké? Dan we zien de situatie, sommige van jullie Leo wil terug in onder de verleiderschap van een stier. Een stier wil dat niet. Een stier is over de relatie, omdat de stier is nou verliefd op een scorpion. Ja, dus een stier. Sommige van jullie Leo was in een relatie met een stier. Je stapt op deze relatie en gaat richting een andere persoon. En een stier is nou in een nieuwe relatie. Een stier wil geen meer relatie met jou. Deze stier is verliefd op een scorpion en hij gaat kiezen om verder te gaan met een scorpion. Oké?
Um, Als we bekijken, jullie Leo's is in een relatie met iemand, maar deze persoon is verliefd op een boodschappenpersoon van een ander land. Oké, misschien deze boodschappenpersoon woont in een ander land. Oké, maar deze persoon is zoiets als, ik ben klaar hier, ik heb mijn best gedaan voor jou, maar blijkbaar was niet genoeg. Deze persoon verlaat deze connection met jullie Leo en die kiest voor een Scorpion. Dus, als we hebben gezien, mensen al recognize dat een brief dat jullie Leo is in aanraking gekomen, was gestuurd naar de house of a standby person. Als mensen al recognize that the brief was gestolen out of the house of a standby person. Dus jullie Leo's is in aanraking gekomen met de brief. Jullie Leo's gebruikt de brief om geld op te nemen. Oké, jullie Leo's hebben geld, de brief genomen en hebben geld opgenomen en nou mensen nou recognize dat de brief was in de eerste plaats gestuurd naar de House of a Stenbok. Jullie Leo's hebben daar nooit gewoond. Oké? Dus hoe kom je aan de brief? Hoe kom je aan de brief? Je hebt geen contact met die huiseigenaar. De huiseigenaar is van op de hoogte dat de brief was gestolen. Nou, mensen recognize dat jij komt met de brief en getekend dat jij was de persoon. En nou gaat ze je opriepen om te vragen hoe kom je aan de brief, omdat je woont daar niet. De mensen hebben achtergekomen waar jullie Leo's wonen en recognize dat jullie Leo have de brief gestolen. However, jullie Leo have de brief gekregen. Hoe kom je aan de brief? Mensen is nou van op de hoogte. Dus jullie Leo wordt opgeroepen om de waarheid te vertellen. Hoe kom je aan de brief? Oké. Dus yes. Ja, het is moeilijk voor jullie Leo, want jullie Leo heeft best wel op niet een juiste manier. Jullie Leo's hebben door iemand anders verbruikt om geld op te lichten. En nou, jullie Leo's moeten nou doorgeven hoe kom je aan de brief, want je woont daar niet. Je woont daar echt niet. Je woont daar echt niet, dus hoe kom je aan de brief? Dus ja, Leo's, je moet even door gaan geven. Hoe in God's naam kom je aan een brief dat was gestuurd naar een adres waar je niet woonde? Hoe kom je daar aan? Wat is de connection met de eigenaar voor dat huis? En jullie Leo. Moet iemand daar tussenin. Dus mensen nou krijgen inzicht over een situatie. Oké. Dus ja, diefstal van je brief, ja. Dus ik zie verdriet voor een boodschappenvrouw, want de boodschappenvrouw gaat nou achterkomen dat jullie Leo is ook in een connection met iemand dat hun zijn ook in een connection met. Oké, ik zie deze boodschapperson is weer verdrietig. Als jullie Leo's en een waterman dat is in some sort of a connection. Deze waterman is ook in een relatie met een boodschappervrouw van een ander land. Dat was wat jij was niet van op de hoogte. Deze man en deze boodschappervrouw
have some sort of maar deze boodschappenvrouw is nou achtergekomen dat there was ook een andere persoon. Oké, dus ik zie verdriet, want de boodschapperson zit nou met de waterman te praten in de derde week van augustus, omdat deze boodschapperson komt achter dat u, Leo's, zijn ook in de picture. Oké? Dus dames en heren, het is best wel wat. Jullie Leo's heeft doorgegeven dat je een zwanger voor iemand, dat is niet de eerste persoon en je weet het. Dus ik zal zeggen tegen jullie Leo's, spreek de waarheid. Omdat degene wat je geeft, de kind, shoot alleen blank. Oké, dat persoon kan de persoon niet zwanger maken. Hij kan niemand zwanger maken. Dus Leo, ik zal zeggen, denk eens even over, vanwege door dat de persoon dat je gaf, dat baby, is niet voor dat persoon. Oké, en ik vind het verschrikkelijk, want dat persoon is niet van op de hoogte dat die schoten blank. Deze persoon schoten blank. Die kan geen ei gefertiliseerd. Dus vertel de waarheid aan deze persoon, omdat het is niet zijn kind. Oké? En je weet het ook. Het is niet zijn kind. Dus, dames en heren, het is best wel een mond, hè? Als we gaan even kijken, jullie gaan even bekijken, Raman, so it says, Raman spoor ik niet, oké? Je zit te zoeken vet, maar Leo's, wat je hebt gedaan, of wat is gebeurd, of wat je krijgt jezelf in deze conflicten, dat kan je niet helpen. Oké, deze conflict helpt je niet. Oké, dus voor de Leo's dat is in heel veel conflicts, je hebt jezelf hierin gebracht. Niet vergeten, je hebt jezelf hierin gebracht. Wees voorzichtig. Namaste.